Toen je van bed kwam, wat toch niet toen? Oh, ik moest gewoon aan het werk, dus ik wou gewoon bellen van, goh, geef wel aan het werk. Ik zei, nou, ik hoop net dat ik aan het werk hoef bij dit wel, want ik kan haar schaatsen op het dik. Dus heel wat contact gewoon heen weg met het werk, maar uiteindelijk mogen we wat achter thuis blijven. Dus is ook zo wat. Ja, maar wat ik doe op mijn les aan net, hè. Ik heb schaatsen. Ja, ik wil je voor het opstapken schaatsen en toen gang ik onderuit. Ja, dit is, het zie je niet, Lien komen we dit ik. Ik kan hem nog met foto's op Facebook van, god, zie je niet, Lien, mogen je mix schaatsen en ook in het wij. Dat is heel bijzonder, dus... Zie je in Eline deed ik het nog, toen had ik nog op een reden staan. Maar nu doe ik het eigenlijk net meer, omdat je uien vallen, je moet niks stuk hebben. Maar inderdaad, begin januari, zie je in Eline, toen koerde ik. En toen konden we boeten uit, de dwarpstritten en de skuurmers mij wie al begin januari. Maar hier in de binnen hebben we nog wel 3 dagen lang dat we nog schaatsen konden, dat de ijzel nog op de auto's wien. En dat we de redens in de bijkeuken onder binnen konden en dat we dan rijden konden. Dus dat was wel heel spannend, heel mooi. Ja. Ja, dat is wel leuk. Even lekker in beweging, wij een keer schaatsen. Gewoon echt boeten en gewoon al helemaal op de wei, net hier op natuur is. Dus dat is wel gewoon een leuke ervaring.